Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te spelen. Omroep Friesland. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Joert weer mij een bijzondere gast aan de tafel vanuit het Omroep Friesland Café. Ik ken hem al een hele tijd, vooral uit de muziek, maar ook als fotograaf namelijk. Hij heeft heel lang werken voor de nieuwe Dokkumer krant, de Kalmer krant en ook het Fries Dijblad, maar ook heel actief onder oren. Mijn optredens, mijn zijn DJ-show, de Horeta Drive-In Show. Alex Bouma, hoe zit het eigenlijk? Ja, dat klopt. De Horeta Drive-In Show voor de Ritse Begeest. Ja, mooi dat is de best welkom. Ja, daar ik welkom. Hoe is het? Ik ben tevreden. Dat is mooi. Ik heb heel lang nagedacht namelijk, wat Willem vraagt het altijd, hoe is het? Ja. En dat denk ik wel eens van, het is wel goed soms, maar ik wel eens net. En als ik dan naar mezelf zie, dan denk ik ben tevreden. Hè, wij hebben een soort overdekt terras. En dat nemen we het hennenhok. En daar hangt een tegeltje in. En er staat op wie tevreden is wat hij heeft, is de rijkste die er leeft. Nou, daar komt daarbij dat we op zijn huis al die BM hebben, om het kerkhof heen. Dat we het hier green letten. En laatst weer een die hier betocht van, als je een green hier hebt, dan blijf je zoen. Ha, ha, ha. En voor de BM, dan ben je gelukkig. Ja. En dan had je in al je BM in een bak zet. En toen de stad, mijn zusje had er daarbij zong. En daar waren ze gelukkig van de BM. Nou, ik zei, ik ken het ook zeggen. Wij hadden het al hier op zijn huis. Ik ben tevreden. Ja, want Net altijd, ik wil eens dat denk ik, jassen staan daar, maar ik wil, oh wauw. Iedereen zei het heel makkelijk, ja best, goed. Maar dat is net altijd weer. Want de wen is prachtig. Siebrand de Hoes, hij is het zelf alleen bij de Kleesterkapel. Daar is heel lang was er een rol gewoon in het culturele aanbod. Doet hij nog wat voor trouwens? Ja, nog wel, maar meer op achtergrond. Ja. Dus het is zo dat de Kleesterkapel die bestaat, komt met hier 30 jaar. Het is 30 jaar alleen dat we daar begonnen binnen. En doet ik bij de krant ophouden, dacht ik met net meer dingen matten. En dat programmeren, en dat ik daarmee René Veenstring begin, die het klassieke, ik die de pop. En later had Sjoerd van der Werf geholpen. En nu ben Edwin Monsma en Sikko, een gouden duo mag ik eerlijk zeggen. En Sikko Hoogterp, die kan hele mooie schreeuwen. Mooie persberichten met je, die zit ik bij de krant en daar kijk ik van. En ook is hem van de Giant String Friends. Nou, en Edwin Monsma, dat is een muziekliefhebber van hier tot Gunder. Die kist ook wel weer. En, maar ik zei op een bepaald moment, nou wil ik die druk net meer hebben. Want er zit wel druk op de nodigste en uit. En dat ging eigenlijk altijd zo. Dan heb ik een kaartje bij me. En dan zetten we erachterop van hoe de afspraak. Dit was eigenlijk het contract met wat ik onderwijs meestal zien kwam. Ik had gewoon mijn naam ter illustratie. En er staan wat tijden op en het is klaar dus dan. Ja, ze hebben mijn Talma, die Westveerders van niks. Nou, die had de saap ingegaan, had machtige media. Zag ik dat vroeger, maar ik wil die druk net meer hebben, wist wel. En vooral als je mensen het woord dan moest mailen. En ik ben net van mail, ik ben van België.
Ja, dan bellen ze, dan redden net niet thuis, dan reageren ze net. En dat is veel moeilijker als Stingst, ja, om dat een beetje knap te programmeren. Ja. Maar het is slagen, want we zijn begonnen in 1994. Mei zit ze Broersma van de kast, maar de lang maar binnen bent. Maar wij konden zitten privé wel. En, nou, daar begon het bij de lang maar binnen bent, maar zit ze Broersma. Het einde. En dan heb ik mooi te vertellen dat voor de restauratie doen we er geen wc in de kloosterkapel. En dan moest iedereen bij ons, hoe het brekje, bij het huis los, naar de wc daar. En als dan, bijvoorbeeld, we hadden een keer gewoon bij Pieter Wilkes, dat in het allereerste begin, en dan werd er nou net een regel van Safvolle bij erin. Volgens mij waren er wel 120, 130, misschien wel meer. Maar die moesten ook vaak even naar de wc. En dan rond ik daar wel eens los, want ja, ik moest ook wel eens in de huis wezen. En dan jij ik wist roets. Dan had ik een biljetje delhong van niet proppen. Oké, net Want proppen. oors dan is dat ja, vrij gauw wie de zaak daar bezet. Er zit zo'n ouderwetse drukknop op. Maar ja, dat daar reinde en dat weer meer waren. En ja, dat weer wel leuk. Dan ging je slang uit het huis waar naar het cirkje. Daar kwam het water uit van Joke voor de koffie. En als ze naar de wc moesten. En dat wel leuk te vertellen, ik zie dat die toevallig. Ja, dat is foto's mijn naam. Ja, ter ondersteuning voor ons, wat al of net vergeten. Hoe heet er? Bullo. Die had een keer bij spelen. Die direct naar de kast ophouden wie. En de Jan Textra die kreeg hegeneet. En die ging onder een vestje waar trotserken, uitbrechtje, net huis. En dan kwamen we weer om en dan ging er gewoon weer terug. Dat is een prachtige anekdotes bij dat, hè? Ja. Maar we hadden ze volle beleefd, joh, in die 30 jaar. Doe had sowieso zelf een heel soort beleefd. Want als fotograaf ben je natuurlijk een protte. Ja, op een paard west, Oerel West, Oerel Kaam. Daar hebben we weinig goed praten met die ik. Maar eerst maar even de muziek, want we zetten nu daar met BZN. Ja. En een BZN die de meesten eigenlijk net kennen. Een beetje de rock De ruige periode, BZN, ja. de roege BZN, ook het zou uitdrukken mee. Maar Jan Kies neemt die, en Jan Keizer, die zit nog op het drum. Maar BZN die is begonnen in 1966. En doet ik van de Polenkamer, neem het massa, want wij waren op een halve termieren. En dat vertel ik straks dan wel, maar toen kwamen we een keer in Belsum, Bedlicum, in het Hof van Holland, bij BZN. En ik hier doe een liets fototafsteltje gekocht van Jan Talmel ook. Dat is familie van die Dirk Burkert als Burke had. En ik begon door foto's te maken van BZN. En dat moest dan mechanisch insteld worden. En dan ging de letter naar hun taal met die foto's. En dat vonden ze wel machtig mooi. Ja, echt actiefoto's. En toen zeiden ze, waarom doe je daar niks mee? En toen dacht ik, ja. Nou, en eigenlijk ben ik er bij BZN persfotograaf geworden. Ja, het wel letter, hè. Maar hun ben daar wel onderleiding van. En door later kregen we die drive-show, de gehorete drive-show. En dan kwamen we dus eigenlijk altijd bij hun in aanraking. Of heel vaak. En op een bepaald moment hebben we wel eens bij hen in de pauze staan. En de boer die kreeg dubbel in de gaten. Hé, dat jonkje dat had wel wat doen. Dat dan kregen we de singeltjes. Sweet Silverine en Rolling Around the Band. En Babes Rock, wat we kregen. En die draaiden wij dan bij de drive-show. En toen ben ik op een bepaald moment, dat is ook al wel later, ja, maar zo ongeveer 1975, toen begonnen we met het organiseren van popjoen, nee, beatjoen hier naartoe, in de nieuwe waar wie wat is wat. En dan weer bij BZN, die waren daar ook uitnodigen. Maar toen winnen wij super wat bevriend, kerst wel zeggen. Varouvier had bevriend in de... In de showbusiness. Maar het was zelfs zo. Het begon altijd om 8 uur. Al boeren weer die.
En toen zei ik een keer, nou, je kan wel even mij naar in Summergeest. In dat huisje, dat zit van die players met Johan O'Wennet. Ja, Johan Venema, Jack Barrel, Ja. Wennet op letterlijk het plak. Ja. Westo, maar Ja. BZN. Ja, Wie toen had is ik later een keer bij hem west. Dus zei ik hem van, hast du dit huis Lietser maken? Nee, zei er. Nou, maar wij gingen daar, bij z'n hier in zo'n hele grote blauwe bus. En dan kregen we altijd, maak ik altijd tomaten-groentesoep. En, maar dat verhaal hebben we laatst bij Arjen doen. En, maar het laatst hingen ze zelf ook aardig iets aan. Wist wel, dat woonden ze eigenlijk altijd wel even mooi. En, maar ja, nog wel later kwam ze erachter dat het toen eigenlijk net zo heel goed bij hen ging. En dat ze eigenlijk die optredens echt wel nodig hadden. En dat ze wat nodig hadden, daar belden ze. Alex, had ik nou een zaal? Of Alex, heb je ook nog een zaal? Nou, en dan zochten we een zaal en dan gingen ze op eigen risico heen. Ja. En dan in afloop naar de geerstamp, tomaten, groentesoep. Ja, en een biertje neem ik gewoon en een feestje bouwen of niet? Ja, ik wil, ja zeker. Maar dat was net heel, maar dan draaiden we marsmuziek. Marsmuziek? En dan wien de buren, die wien ik was duivels, dat sloegen die op de ruit. Ja. Dat wien een machtige jongen wien. En die man ging dan snijden morgens in een hoes? Of Ja, ze bleven er hoer, al dat lang hoe volladig iets als ze erover heen. Ja. Maar toen dacht ik later, nou dan nodig ik die oren ook uit. Ga je ook even mee daarin? Nou, maar die vallen dames weer altijd leuk. Maar we hebben een keer, toen nam ik katapult mee. Ja, dat klikte van geen meter, jongen. Dat wie echt van die stadsjonkjes. En ik wist een platelander, daar een hoen en een kat. Nou, die wien gauw weer voort. Die dacht, wat wij hier, wist wel. En ik dacht, wat hun hier. Maar bij BZN en Leftside en Jerrog en ja, die haalde je best. Ik nam Marietje een keer mee. In de auto naar Driesem hebben we een kraat bier uit het café hellen. En Marietje Kwakman, en later kwam Annie erbij. Nou, die had ik nog een keer west. Maar toen waren hun te grut. En toen werd uit. Ik denk als die aan het nou bellen staan, zullen het nou wel weten. Maar ja, ze fake ik wel eens wat. Ja, dus, het bloed showbiz, hè? Het bloed showbiz, ja. Ja. Ik vind het mooiste best. We draaien dus bij BZN om die reden. En die connectie direct mij, zeker in de jaren 70. We blijven nog even in de jaren 70 hingen. Met Uriah Heep. Circle of Hands. Vast net mij west naar Rensum eerst, denk ik. Nee, maar ik ben er wel west. En waar wie dat? Nou, eerste keer in de Oosterpoort, in Groningen. Dat was in die tijd van die zwarte LP, wist wel, die zegt dat ze rock'n'roll medley. En toen begon ik een roeg jonkje te worden. En toen nam ik Antje Limburg mee in de auto en wij naar Uriah Heep. Dat was de eerste Uriah Heep, dat was echt, daar ben ik al 4 jaar van. Alleen die Mick Box die daarna. Ja, want officieel ben je nog on tour, hè? Ja, want Peer die Lien ben we er weer west. En dat ben je in Romein. Doe hij met een sekwiet hier, die Makebox. Maar ja, wist wel, ik vind eigenlijk, als er daar weer nieuwe leden bij komen, dan, ik weet net, de muziek bleef dan gelijk, maar het verliest zijn authenticiteit, denk ik wat, hè? Ik vind dat net leuk. Eerlijk, we zitten nog helemaal bovenin. Gelukkig koest hij doet zitten. Dat vond ik wel makkelijk voor de man op leeftijd. Ja, doe weet wel echt Uriah Heep. Alleen dat we horen mensen, behalve Mick Box staan. Maar de eerste keer in de Oosterpoort. Ja, dan voest ik alles. Alles weer nij en grut en mooi. En er zei ook wel wat bij op bij dat soort figuren. En, maar ja, had ik dacht van, het July Morning vind ik heel mooi. Bij Easy Living, juist vrij vaak op radio, maar later dacht ik Circle of Hands. Daar zit alles in. Love's sweet cost, and in the face of beauty, evil was lost.
Uriah Heep, Circle of Hands. Die hebben 70. Ik draai het om dat het op mijn listje stier. Die kregen hier van Alex Bauma. Oort fotograaf, om het zo maar zo te drukken, van verschillende kranten. Maar ik absoluut een muziekliefhebber en een man met een verhaal. En ook nog een beetje DJ, dus wat dat onbelangrijk is, wel de hooi aan. En ik vind het echt te gek, dat is de beste, Alex. Ja, du hast foto's naam van mensen en du hast mooie boeken uitgebracht. Het ben ook te vol om al die te benemen. Toch even nog die fotografie van die. Hoe is dat begonnen eigenlijk? Nou, dat begon met een heel iets leppe spijkcamera. Met half kleinbeeld. Dan is de roltje van 36, dus zit er 72 op. En ik weer bij Harry Steiger daar van foto bedenken. Daar wie ik dan dat klant. En die leerde ik daar wel eens zien wat ik maken hier. En toen zei hij, ik wil toch dat het kost, maar zo net. Dat bedoelde het positief, ja. En toen waren het een soort, ja, echt een hobby. Hè? Foto's bij jezelf, letters zelfs afdrukken. En dat was nog in die tijd dat wij wel wat budgetten, maar we het zelf afdrukten. Hè? En dat praat over de persfotografen, hè, van die tijd. En, is die een eigen doka? Ja, letter al. Eerst in Retje Begeest, toen hebben we die, dat orenhuisje erbij hier, naast Johan. Daar heb ik dan een doka en voor het eerst zelf ontwikkelen. En toen keer dus er een advertentie in de Dokkum krant. Persfotograaf gevraagd voor de vakantieperiode. En wat Pim Kamminga, dat wie de verste fotograaf van de kranten. Nou, dus zei ik je mijn ex van, dat lijkt het me wel wat. Ja, zei, maar we daar de hele dag bij de telefoon zitten. Ik zei, dat weet ik eigenlijk net hoe dat gaat best wel van. Ik lijk het me wel leuk om. Nou, en toen mocht dat van de ex. En toen kregen we dus alvast opdrachten. En de eerste opdracht wie de overhandiging van de Club 65 tas bij de Hegebregen. Bij Siebrande Hoes. Nou, en ik dacht, wat is dit leuk, jongen. En toen zag ik dat een paar weken trouw. En dan ben al die nij en dan ben al die geweldig en machtig mooi. En soms dan moest je nog hier een meisje. Die moest dan direct naar mij. Nou, dat was helemaal een ervaring, wist wel, van hutten doken en al die hut. En toen had dat, ik denk, een paar weken door. En toen later, door Bel IJsselblom. Dat wie bij Willem de Boer, wie doet de redacteur van de Dokkumkrant. En die dacht, dit is wel fanatiek jonkje. Die had er wel zin om ook. Die kan wel werksbroeken. Nou, dat had 3 jaar door. En toen ben ik bij vallen en opstaan persfotograaf worden. Ik wist van niks. Had je het zelf in dat opzicht? Ja, alles bij zelf wel leerd. Techniek, maar ook hoe je een foto neemt met het jacht bijvoorbeeld. Ja, achteraf bleek ik eigenlijk wel gevoel van beeld. Kwam ik later achter. Maar ja, toen in juli 83, toen ben ik, hoe zei dat, beroepsworden, want ik wie melkcontroleur. Hoe is dat zat te lonen kwam? Daar was nog veel verder waarom in de tijd. Want uiteindelijk hebben we eerst de leger loonbeskwalen in. En toen de middelbare loonbeskwalen, maar daar ben ik al in. Maar dat vond me helemaal niks. Maar toen moest ik daar wat. En toen stond er weer in de Dokkumkrant een advertentie van de zuilfabriek van Retje Begeest. Flinke jonge man gezocht voor het laboratorium. Een flinke jonge man? Ja, flinke, ja. Dat ik zei, Eunice Heid, ben ik wel flink, Heid? Nou, net altijd. Nou ja, maar ik dacht, ik had een veldstift en toen had ik een brief geschreven van ik ben wel flink en ik wil wel bij u werken. En zei iets. En toen belde meneer Salve daar, die moest dan, wie dan meneer, van ik kon wel even komen. En toen ik als een soort hippie wist, was daar ook hippie-achtig, weet ik het, zo'n wereldvreemd jonkje. En dat ik daarheen. En toen had er mijn oma naam.
Want hij zei daar wel wat doorheen ook. Alleen achteraf bleek dat we maar een sollicitant. En toen kwam ik op het laboratorium. En dat was zo leuk, want dan moest ik werken bij de hoofdcontroleur. Neem het maar zo, hè. En dat was een vrij christelijk SGP-mandje, heel iets mandje, die bij begrafenisborden. En ik stond daar dus in januari, ik leef 4 of 5, zei iets. En die man hield me nou nooit zien, want doet meneer mij dan sollicitatiegesprek, dat ik groot woord van, die doet hij een begrafenis. En doe hij meneer het er zelf opknappen. En toen had hij me later verteld, want hij kwam door het laboratorium in, de hoofdcontroleur dan, en ik stond daar. Maar we lagen hier en die man die schrok zo boot wel, die sprong wel een meter achteruit. Dan had er meer wel een paar dagen het pipeteren moesten staan, hè, balk opzoeken in flesken. Dit kan nooit goed komen. Maar Salvador die zei, die jongen kent wel, dat komt wel goed. Nou, later kwam het wel goed. Want en het leuke was zijn zoon, die werd het nou in Zwitserland, Ferdinand. En die is nog altijd helemaal niet laat voor de Draaiwest-show. Die had toen wie een heer west, wat Ferdinand ook nog een woord west. En hoe dat daar vroeger ging. Maar daar weet ik niks meer van. Heel per wist ik net meer. Maar zo kwam ik dus. Hoe kwam het nou aan. Zag wie het dan net? Hoe kwam het nou aan. Die fotografen bestaan. Ja, nou, op dat moment toen die... Maar begon als melkcontroleur? Ja, melkcontroleur. Die probeerde ik dan wel. Bij de hakken door de sleet, zei dat wat je doet. Maar ik dacht, dit maakt net mijn hele leven. En toen fuseerde de fabriek. Maar de fabriek van Better Witte, die de balcontrolevereniging, die ging oer. Nee, een echte balcontrolevereniging. Nou, toen had ik werken geleerd. Ik had nooit werkt vroeger op het laboratorium. Dat ging vrij makkelijk. Ach jongen, en toen ik wist zo dat weer de hoofdcontroleur van die melkvereniging, die dacht van, die jongen wordt je idee ongelukkig. Toen had hij me op een auto zet en dan mocht ik naar bakken brengen. Monsterbakken, van die apparatuur, melkoscopen, hier dat leuk. En ik moest de baas zeggen, jongens, dat ik monster hebben. En toen kwam ik bij de gebroeders Hiemstra van Sibrande Hoes. Die ging een code wie Willem Hiemstra en al gek op en die heet super. En dan kwamen er maar hele grote super, zei hij. Maar later, toen waren die co-huldigen. En toen was Simon Dijkstra, die had hier ooit vroeger bij de Rono werken. Die vroegen van waar werken joh? Ja, ik zei voor de dak mijn krant en sa. Maar toen wie Sjoerd Andringa, de heid van Frans, die wie doet te let. En zo kwam ik bij de landbouwfotografie. En dan had ik een fototastel in de auto en dan kwam ik bij de boeren op het hiem. Nou, dan zei ik dit en dan dat. Oh jongen, en ik koest die foto's altijd kwijt, jongen. Ik ging wat schier of 15 dagen in zijn blad. Ja. En dan zie je maar weer geleid, jongen. En die moest ik plaatsen en hij had er dan geen plak voor. Maar ik wist zo verrekt ervan dat ik wil. Maar het is lukt. Wie wil vallen en opstaan en net altijd makkelijk. Maar het is wel lukt. En zei je dat dus alle kaap. Van de ene is dat waar het horen kwam, zat wel vaker zeiden. Het leven, hè? Vaak toeval. We gaan weer naar muziek. In dit geval van Rebouilje. Daar is de jongen om het noemer, het famke, de hoen en de houtkapper te draaien. Maar is de boer, jongen van Rebouilje, Kathleen verstoren? Ja. En ik moet eerlijk wijzen, ik vind Rebouilje, dat vind ik het allerbeste wat ooit in Friesland. Sorry voor de kast, maar daar hebben hele goede connecties mee. Maar ik vind Rebouilje geweldig. En waarom nou het famke, de hoen en de houtkapper? Als die tekst volgt, dat tekst van, wat bedoelt Marius nou?
Roena Famke, heel dan Nijken. En dan kwamen ze de boswachtertje en uiteindelijk sloeg die het hondje. Ik snap, en ik vind het zo verschrikkelijk mooi. Maar ik zien alles van Marius, van heel de boel, je wist wel, dat is... maar het is, ja, normaal, wat ik net zei, wat ik helemaal eerder op lesjes zet, ik wist het, nou wel, maar... Ja, ik kijk alles van de boel. We hadden, en dat weer wel, doet de Klooskapel dus 15 jaar bestief volgens mij. We hebben meisjes en jongens een concert van hun horen. Tussen wel wat pizza's, bij ons in een huis. Geweldig. Ik kan net mooiers bedenken in Friesland dan als er boel. En daarom heb ik beslist dit... Daar has geen inspraak, Willem. Dat mag erin. Ik heb het zo koud. Zou het vanken? Mooi die mooi. Ik vind het zo lief. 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 Raboelie, het Famke, de hoen en de houtkapper. Marius de Boer, hij is niet meer. Dus in dat opzicht wel mooi dat mijn gast, die wordt Alex Bouma, hiermee omkwam. Stiel op zijn listje. Maar goed, nu komt het even bij elkaar. En we hopen maar op Marius... in ieder geval wat trol heeft nog in de herten van de meesken. En zeker wat de muziek belangrijk. Dat wel heftig zijn, noem maar even bij die jaren, Alex. Hè? Ja, komt ik daarbij, want ik ga hier nou een listje bij van 2010. Ik vertelde dus hoe die wc en van de Klooskapel dat het op het laatst eigenlijk net meer koe. Door eerder een mooie verbouwing west. En wij daarboven wel zitten dat er een wc in kwam. Lekker grut, lekker roem. Joka had meer room te krijgen in de keuken. En dat we de 26 september doen hebben Marius en de muzikanten horen. En dan hebben Marius vregen om de Klooskapel te heropenen. En dat komt nou echt weer even. Daarom heb ik dat even mijn naam. Ik dacht van, dan laten ze juist het langhout staan en... de Joel voor de Christnacht. En ik ben er daar best ook dus vrij vaak bij. En dat is eigenlijk kwam terug door de Bleker. En dat heb ik ook voor niet horen, maar dat wil ik er alleen bij zeggen. Dat uiteindelijk de Joel voor de Christnacht, dat is een heel populaire jongen. Dat is eigenlijk door de Bleker betacht om dat trot te zetten. Die had toen betacht van die hield met de stichting Doe een Wens. En ik zie door die foto's hier toevallig in. Dat moet ik eigenlijk wel even bijzeggen. Dat ben altijd prachtige jongen. Vroeger dan, door wie de bedoeling dan de artiest die dan spelen, dat die daar het stokje trooien zo om een oren. Een soort van estafette. Ja, zei iets, dat hij door betacht. Maar we hadden altijd nog op die tekstbordjes, wat vroeger de psalms en de gezangstien. Daar staat altijd naar de setlist van Doerde op. Maar ik vind het wel belangrijk om even te zeggen dat hier van de populairste jongen van de Klooskapel, dat is de jongen van de Christnacht. En dat is altijd nog van Doe een Wens. En de ene keer is het geweldig druk en de andere keer valt het wat af. Maar dat is echt, Ja. Ik wil even met die waarom in de tijd. Dat doen we sowieso al natuurlijk. Maar even een stukje uit het boek wat ik hier van mijn Noors had. De jeugd van Rinsenbergees was blij met de komst van een bar in het dorp. Het was er altijd gezellig en druk. Vooral in de weekends. Behalve zondags, dan was de bar gesloten. Regelmatig kwam daar een verlegen jongen. Die dan een kroketje en een slaatje bestelde. Germ vroeg deze jongen, die op zoek was naar een kosthuis. Of hij telkens op zijn fiets van Holwert naar Rinsenbergees reed. Dit bleek het geval te zijn. Waarop Germ aanbood bij hun in te komen wonen. Even later vertrok hij dit keer voor het laatst op de fiets vanuit Holwert. Met onder zijn arm 5-tal LP's richting Rinsenbergeest. Deze jongen bleek Alex Bouma te zijn. Ja, dat klopt. Dat klopt. Dat wie doet meneer mijn oornaam hier, meneer Salvador. Ja, beste mooi, hè? Geweldig. En toen ging ik eerst in de bus naar de fabriek.
En letter op een fiets. Maar ik wist super wat een bezienswaardigheid. Daar rond de fabkes van de geest, die rond erachterover. Om te zien wat voor apart dat hij daar de fabriek rond. En er weer een hoen, die hier Dolly. En dat weer de hoen van Kempenaar, de baas van het cafetaria, Horeta. En toen bracht ik die hoen, die rond mij naar de halve termijn. En toen bracht ik in daar letter die hoen weer om. En toen wist ik wat, stel dat ze zei, wat moest het bij die hoen? Ja, ik kon er niks aan doen, die hoen rond mij. En toen zei er, was er altijd heen weer op een fiets? Ik zei, ja. Nou, hij zei, is die wel in de kast komen? Nou, een paar dagen later wikker. En toen ging echt een wereld van me op. Want ik ben een heel verlegen, teruggetrokken jonkje van de halve terbieren. Op squalen zijn ze van halen wat zij te koken. En toen ik nogal sloeg. En toen kwam ik daar en toen was ik net sloeg, maar roeg. En nou, toen, op dat moment toen betochten we van, we konden wel plaatjes draaien daarin in het cafetaria. Er stond wel een jukebox. Maar nou, dat had Henk van Dijk, die had mij geholpen. Dat was de eerste wat ik mij draaide, zouden we dat dan nemen. Die kon zo goed worst snijden, wist wel. Die had ik als bij in de studio was toen mij in de storage-sturing. En nou, en Henk en ik die dat hij jongens. Nou, er staat een foto in een paar van die sloegen ook. Ja, ik bedoel nog een beetje sloeg, Henk wil wat van de wereld. Nou, en toen op een bepaald moment toen waren we betocht van wie kon ik wel eens ergens heen. En dat was het eerste optreden in Marm. En nou, dat waren weer vrij behoorlijke bar al. Letter is heel bot uitbreid. En hele dikke boksen. En nou, toen van het ene kwam het oren. Toen kreeg het laatst een chauffeur, twee roadmanagers, een manager. Henk en ik als discjockey. En nou, en later toen hebben we een hele mooie tijd gehad met Wilfred de Jong. En, maar ja, toen we Horeta Drive Show een begrip. Niet alleen in Friesland, maar in Blokker, in Noord-Holland zetten we de zaak op stelten. En vooral de feesttenten van hier van Kam. Blokker werd een van de weinige plakken met de Beatles in Nederland spelen had. Ja, dat is Steen Weidezek. Ja. Ja, maar ja, dat wat 3, 4, 5, 6 jaar had dat door. Het laatste, mijn oude gammele VW-bus. En nou, Wilfred, dat wie dan de echte, en ik wie de opruier. Maar ik ben net echt een discjockey die zegt van dat gelijk te praat. Hey, goedenavond, dit is de nieuwe... Nee, maar gewoon oprijden, heb ik het beste. Wist wel de zaak op stel te zetten. Hoe is dat dan? Ja, ik weet het gewoon. We wat erop en razen en een beetje uitdagen? Nee, ja, we gingen bijvoorbeeld Saberdance van Exception. Daar leerden we dus een heel grote kringmeidje en daar wij wat kring daarin. En dan kon iedereen naar wat uitdraven. En nou, het teken home van de Rodies. Daar is zij, daar zet wat die breaks zien. Nou, dan leerden we iedereen zitten. En dan in no time opspringen en is de Doors. Nou, dan donderen wij ook op het podium. Een Soldier en dan winnen een mattenklapper erbij. En we dienen wel eens wat playback. Maar ik weet eerlijk, als wij in een bar kwamen. Nou, dan konden ze mij daar wel wijzen, jongen. Want dat weer hele wezen opruier. Ja, dat weer heel oors als... wie kwam het beste in de feesttenten? Ja, alleen nog, als daar weer een sprong makkest, dat dienen we dan ook vragen. Dan willen we wat showen bij. Nou, dan makkest de sprong. Nou, dan leid de lul aan de andere kant van... Ja. Maar dat had heel leuk. Ja, het was eigenlijk wel populair. Wij gingen dat net in de gaten. Maar... waarom is het eindigen? Nou, uiteindelijk daar werd toch meestal onderling. Hè? Yield, verhoudingen? Nee, yield net. Yield die naar de apparatuur. Ja. En Bob de Jong, dat wie ons leven dat zier.
En we zien het bij Holland Telstra trouwens, bij Bouke, daar zie je het weg bij. Bouke Augera. Ja, en Het letteren Diba Constructie. ja, dan kwam er weer een contract binnen. En dan moest je... Ja, was de Brabant West. En, volgens mij wie het wel populair. Alleen ik wie net... Ik ben net een discjockey in die zin, dat wie ik net, maar... Oké, zou jij meer entertainer doen? Ja, ik denk als dat... alleen dat doe... Nu komt het vervolg. En daarom blijft dit hier. Want doe hij op een bepaald moment doe hij Jeltje Braaksberg voor de dorpskranten, de Piep. Betocht, de koe wel een stukje hoe de drive-in van hoe heet hij, van Alex en Henk, of van Henk en Alex. En toen kwam Jan Kooistra, dat is net de schilder, maar de horen Jan Kooistra, uit, de historicus, kijk ik beter zeggen. Die had al die dingen opskarrelen van vroeger. Want ik moet eerlijk wezen, mijn ex die had alles voortgooid. Alle plakboeken. En wat herinnerde die aan die tijd? Had ik hier niks meer, helemaal niks meer. Ja, per oude foto's nou. Maar Jan die had via had hij dit al die opskarrelen. Die had er zo'n boek van maken. En toen dacht ik, nou, had hij er zo'n boek van maakt, ja, dan maar wel eigenlijk nog eens een keer ouderwets. En nou, ouderwets het had te zien, dat ik zei, dan moet Henk ook mij doen. Nou, en Henk die had er wel zin aan. Henk van Dijk. Maar wij hadden geen platen meer, maar we hebben de platen bij Eibert en Willy wij kregen. Van Goed Fout... Drive, die in Willy Boonstra. Ja, Willy. Dat is mijn allergrootste vriendin. En Willy. En die ging platen van vroeger. En de wind zit nu al bij, die wil wel broeken komen. Dat wij, de Beier hier, of de Beier waar dus hier, ik weet het, water krijgt die. Maar we zijn, dan moet het wel al die ouderwets. Dat houdt dus in plaatjes draaien. Wel in een discotheek huurt 6 minuten in zijn geest wij. En alles ouderwets, alleen bleek later dat de munten die weer nijerwets voor de consumpties. En we begonnen om 8 uur. Maar wel op de kamer is 400 mensen. En doe weet ik wat die zijn, dat maakt weer. En toen hebben we een keer in Den Bosch, het is soort van het werk georganiseerd. In de Kruisweg. Toen werd een keer in de Geest bij de Bonifatiusband. Toen werd een keer in Den Bosch. Maar wij willen net de wereld in. Want wij willen net, weet ik het, hoe lang en hoe laat en maar die rommelsjaal. Maar ja, dat die de rodies wel. Maar de eerste keer werd het hartstikke druk. En de andere keer werd ik wil druk, maar waar oors druk. Dat ik zei, dit moet ik net langer als... nou, door de laatste keer daarvoor dat heer West. En nou, toen hebben we het nog 1 keer die en toen zijn we nog maar gebeurd wezen. Want dan worden wij straks... Henk zei, dan maken we maar er al later het podium op. Maar... Ja, het houdt een keer op. Wie kent nou wel? Ja. Ik bedoel, dat vond ik wel heel apart. Dat alleen we dient nooit Fries. En vroeger in het gebrekkig Nederlands. Maar nooit Fries. Ja. En, maar nou wel op dezelfde manier. Wij die kring. Maar ik was gewoon maar vroeger dan maar... CCC Incorporated, die had een heel lang nummer. Hoe heet het ook alweer? Ben ik het even kwijt. Maar een heel lang nummer. Dan leert weer erin zitten. Alle jachten uit. Nou jongen, dat vonden mensen ook wel leuk. Ja, het had gigantisch best. Maar net in, wij snapten dat net altijd Savi. Maar dat is misschien wel het mooie. Die kregen ook via Bouke, heb ik bij die Topless groep staan. De Sweethearts of zo wat. Die stond letterlijk nog letter in de... Nou, dan rek ik letter bij je van die vrouw die in een hoekje wist. Wel,
Draai je hem Iron Maiden wel eens of net? Nou, dat wie te doen dan net. Nee, dat wie te doen dan net, hè? Iron Nee. Maiden, dat is natuurlijk Iron Maiden. Daar ga ik een paar keer west, die Leiden. En, ja, ik vind Iron Maiden, dat vind ik verboden al waterrak, hè? Dus je kunt draaien, maar dat is ook de reden dat het op die lijst is. Ja, absoluut. Ja. Maar net helemaal alleen, maar toch wel. Ja, Emmy die hier doet zo regelen, wij mochten doen wat meer. Dan mochten we een keer het podium west bij hier, maar dat is net bij Iron Maiden, maar bij dat weet ik niet precies meer bij wie. Maar dan mochten ze op het podium. Maar wij maken daar wel, dat ik daar mij maken, maken we reportages van water. Ik heb een paar gedaan. Dat ik die tijd toen het internet opkwam. En dan maken we die foto's klaar. En dan staan ze de jongens al op internet. Dat die daar de jongens veel waren. Wisten wat dat wie, dat wist het meer. Hè? Maar toen mocht ik bij Iron Maiden, die staat ook in dit boek, daar staat een pagina van water op in. Ja, ik vind die Steve Harris, hè, dat vond ik echt, en ik vind Number of the Beast, dat, bevallen mee, maar knallen maar in. Night was black, was no use holding back, 'cause I just have to see was someone watching me. Absolute klassieker, The Number of the Beast natuurlijk, Iron Maiden. Stien op Waterrock en daar wie mijn gast Alex Bouma als fotograaf. Ik een beetje als fan van Iron Maiden of wie het meer de happening die oorsprut? Nou, het is bijzonder dat we mij maken dat hun daar winnen. Ja, dat is die. Ja, dat want bij de ik Simmerdiek. heb ze wel vaker wel jongen ha en doe en dan heb ik nog heel tijd bij daarin dat alleen als dat helemaal voorstiest, dan wie dat podium opverrekte heen wist wel dat wie vrij moeilijk om dan totaaltjes te maken hè. Maar ja, dat vond ik en Gretel of Field hebben daar mij maken en die zanger van de Deftones. Maar die kon ik helemaal net. Maar dan zitten we daar achter de backstage. En toen kwam daar in de store heel wezen, heel bot, die draafde er heel bot heen en weer. En later bleek dat die zanger van die Deftones te zijn, weer helemaal. Ja, die weer een beetje van de wereld. Ja, een Dream Theater, maar toen rijnde het zo. Maar toen konden we in die tent, hoe dus de. Ja, en de allereerste keer van Waterrock, dat weet ik nog wel. Wie doet de Bleker daarbij? En wie de Dijk kijk net? Of Klauwbas Klauw? Dat... Klopt, de Dijk, de Nits. Weekend weer Kiki. Ja, maar... En de Hoeren. Ik voel dat altijd... Dat wie Smaterheide nog. Ik koest daarop dat Eveline podium, hè? Koest dan... en daarbij koest mooi overzichten, maatje. Hè? Maar we hebben van Emmy en voor die, van weet ik het... hebben we zo 2-3 echte reportages bakken. En elke jaar Martens, die werkte weg bij de kranten. Die had daar een boekje geschreven, Oeren Dokkum met kranten. Dat heet de koningin van Dokkum. Daar staat ook een heel artikel in hoe Waterrock dan. En dat kwam ik met Willem, en sorry, Sikko, die wie ik helemaal wild van Waterrock. En daarom mochten we daar ook altijd, ja, ik vind het nog altijd mooi. Ik voel, ja, hoe moet dat zeggen? Ik voel, ja, ja. Ja, ik ken het net al zeggen wel. Ik vond het gewoon mooi, Waterrock. Maar daar ook. Absoluut, absoluut. Horeta, wie is discjockey, tenminste een soort entertainer. DJ. Ja. Wilfred de Jong, dat wie dat discjockey. Ritsko van Vlietletter en... Fotograaf West, heel erg aan niks bij de Kleesterkapel natuurlijk. Siebrand de Hoes, neemt het al even. Wat mist het meest? Of mist eigenlijk net een van die dingen? Is het gewoon clear? Nou, wat ik mis, dat is dat je voor de kranten als persfotograaf overal kwam. En altijd handje de voorste natuurlijk. altijd, en vaak dat dacht is van...
Oh, dat kan wel later wel eens weer heen, zo wist wel. Dat vind ik jammer, want dat is nou net meer zo. En als dat nou, dat heb ik dat tenminste hier, als ik daar nou ergens heen wil, of gaan, of zil, dan voel ik me altijd wat onheimisch, want dan heb ik niks te doen. En dat vind ik jammer, want ik eigenlijk nooit leerd om zelf te stappen. Hè. Vroeger dan, maar de draaivesio, ja, dan stiet het podium en dan maken ze de hele zaal plat. Maar ze kregen mij nooit plat, want dat had ik nooit geleerd. En dat krijgt mij maar als krantenfotograaf, ja, ik denk, ik heb wel op alle preekst wel die Noordoost-Friesland stien op samen te zitten. En dat kon me al helemaal niks schelen. Had er nou 3 of 4 of 5. Daar praktiseer ik naartoe. Maar privé ken ik dat gewoon net. En dat, juist bij de kast bijvoorbeeld. Nou, normaal hier ik daar west en dan ik daar wat te doen gewoon. Maar om daar dan gewoon heen, ja, dan moest ik gewoon mee in aanpraten. En dat wil net zo. Dat mis ik. De Kloosterkapel mis ik net, want dat had ik nou wel. En du bent ook nog steeds wel bij alle concerten, volgens mij, hè? Ja, maar Zit op een krijgen. Omdat ik dan de klokkenluider van Sibrande Hoes ben. Ja. En dan had Pieter Wilkens Bam Bam Broens daar hoe maken. En één keer toen speelde dat. En toen heb ik bij de klok daar, dat kun je dan wel op YouTube vinden. Dan zet de klok, daar krijg ik achteroon. Maar ik heb wel mijn rebellie, heb ik bij de klok mij die doen een keer. Want maken ze toen nog foto's? Nee, absoluut niet. Waarom best daar zo rigoureus mee stoppen? Omdat iedereen het doet. En dat iedereen bij zijn camera staat. Het laatste periode was heel moeilijk. Want als persfotograaf dan. Iedereen maakte foto's. Journalisten moesten foto's maken. En dan mocht ik jongens nog eens. Ik moest de computer leren. En dat was soms ook heel moeilijk. Ik kijk naar wat agressie in computers. Sorry, computer. Ja, was het leuk op die apparaten? Ja, ik ben er bang voor. Het had heel lang door. Dankzij Jannes Faber van het Dagblad van Omke Oudeman. Helaas overleden. En Lamet, die hielp me. Lamet, die Damsma, die hielp me. Maar ik had leerd. Ik kent ik wel. Maar ik wil het corresponderen via e-mail en dat soort dingen. Wist wel dat. Maar er zit wel eens op internet, zeg maar. Nou, ik heb nou YouTube gebruikt. Dat ken ik. En dat vind ik wel grappig. En, maar ik had mijn camera had ik al mijn broer Piet doen. En die had een heel aardig gedaan. Maar ik vind ja, iedereen doet het nou. En, maar ik weet nou wel, ik shut nou wel. Want dat we daarboven zit. Dat doe ik vaak bewust, wist wel. Want dan denk ik, daar wil ik dat hij niet aansprutsen. Want het is nog van Sikko, voor Redwin en alle andere mensen die bij de Kloosterkapel. En net voor mij. He? Maar wie net die van de eerste, die de website hier, dat die Gerard Stokje, kameraad, mag ik zeggen. En daar had ik al die dan wel, dat had ik in de gaten. En ik jou ook wel eens gevraagd of ongevraagd advies van dat ik wat. Maar daar mis ik net, wat ik vind het geweldig. Ik vind het geweldig wat er al die jaar is Sibrande Hoes op die 4 hectare zit maar. En het komt bij me. En dat vind ik makkelijk. Als ik die sopraan, ja, dat denk ik van de vis het volgens mij net heel moeilijk of heel dreig dat een dijk ouder wordt en dat was het afstand neemt van ding. Dus had ik het idee. Nee, dat doe ik bewust. Volgens mij had hij wel vrede mee. Ja, dat doe ik bewust. Ik vind je mat, als je het oerjoen hebt, dan mag je net zeggen van, doe hem dat wel, doe hem dat wel, doe hem dat wel. Want had je moeite met ouder worden? Nee. Ik had alleen de moeite mee, had straks zei ze, joh, maar je wil even naar het ziekenhuis staan, want daarbij je wil even lezen gaan. En dan zullen wij je wel even, u mag wel, meneer. Nee, dat heb ik, als het verrekend ben best bang voor. Dat is voor dat soort dingen. Dat hier mij zei van, u mag u wel even uitkleden, meneer. En u mag,
Ja, daar ben ik echt bang voor. Ik ben eerlijk weer deer bij dat voor ziekenhuizen. Ik voor praten over ziektes. Dat ben ik, dat had ik liever ook er maar heen val, wist je wel. Is dat het gedroomde einde? Ja, ik hoor hier niks over praten. Nee. Nou ja, dat bol. Van Maar daarom doe ik van de in de trap tuin, af. mooi waar Van de en trap af. boom ho of net? Dat Wat? beetje vals er niet keer om. Boom ho. Ja, maar doe ik van de trap afvallen wie? Alex Trepke van Trepke vallen. En wie stond bij die jongens? Doe ik voor het eerst net kloklutsen. Want dat hebben alles wie kneust is. Oh jongen, ik zou me grutsen maar mezelf. Wist wel van hoe jasjes dan kan het gebeuren dat straks in. Maar ja, als een protopine hast en de best ergens. En dan was het ook wel graag dat de ambulance komt om die op te halen. Maar als de vraag is wat deed die in grote angst, dat is dat. Ja. Maar voor de rest, waasties dan breng ik nou de huiskrant op zijn brande hoes los. En dan zei ik van miljonair tot krantenbezorger. Maar voor de rest, ik kan wel afstand nemen. Dat ken ik wel. Ik bleef ook net, ik bleef wat de muziek betreft wel die vroeger heen. Maar alleen ik ken net hoe de communicatie via de computer. Ik had een mobiele telefoon, ik kon de kant in. Hier is krijg wel handig, west dat ik hem gewoon hier doe ik het net fine koe. Ja, best verdwaald, hè? Godverdorie. Ja, maar dan had het hellen. En toen zit je rond tafel en En Willem die wie net ongerust. valt wat daar. Ik weet waar mijn gasten binnen. Ik denk, kom goed maar Alex. Die zullen wat later komen. Goed, we draaien nog in je Ja, plaat. maar heb je wel eerder van huis gaan? Ja, mooi hoor. Ja. We draaien nog in je plaat, Alex. Answer the question, mostly autumn. Ja. Waarom dit? En wat is Nou, het verhaal hiervan? Nou, eerlijk zijn, ik hier eens een keer een verzameld-cd gekocht. Van al die progressieve rock. Dat symfonische rock. En toen kwam ik samen in op een nummer. Dat wil vrij oud. Maar dat is te lang voor nou. En dat vond ik zo mooi. En toen had ik, wist wat, daar keep ik een cd van. En dat was echt wel mooi. En toen had ik eigenlijk tot het afscheid van Heather Fendley... had ik eigenlijk al die cd's van Mostly Autumn gekocht. En dan zei ik er ook wel eens lood op van Mostly Autumn. En eigenlijk het iemand die dat weet. En ik dacht, nou krijg ik de komers. Dat Willem dat even jerrelen wel. Maar meer eigenlijk niet, ja. Ik had ooit een keer door weekend Facebookje bladjen. En toen zeg ik, dat ook nou net meer, maar toen kwam ik samen Heather Fendley zien. En ik dacht, nou misschien was ze wel Friedman mee worden. Nou, toen drukte ik daarop. En daar later week Friedman, Heather Fendley. Machtige zangeres. Meer kijken net hoe zij ze, ja. Maar de symfonische Marillion, Pink Floyd. Maar ik had nou je rij hip zag dat eigenlijk daar is eigenlijk wat maar begon. Wat het, maar ik kan net zeggen, ik ben helemaal niet ongelukkig, maar dat je nou niks meer hoeven. Ik vind dat eigenlijk wel maar. En dan moest ik net met een wachtje. Dat wie ik zoiets, dan moest uit wachtje. En dan kwam ze daar dus en zeiden ze van, nou bal maar win je er al? Ja, ik ga er hier nog een jagen. Ja, nou ja, eerst zal de voorzitter nog even wat zeggen. En dan, ja, maar ik zei, dat begint toch hard toe. Nee, eerst nog een afspraken, dan hebben we een pauze en dan... Oh, jongen, dan verlaast we naar een hoorplak daar. Nou, wie is er af, krijgt de gal, krijgt de led. En dan, ja, bal maar ben je er al? Nou, mooi, een kopje koffie. Ik heb alleen wachtje net. Ik zou een grasje krijgen voor wachtje. Ja, dat ben al die van die... naweeën, zeg maar. Maar nu heb ik het ontdekt, ik ga nu een puzzelboekje, Filippi-boekjes. Nu zet ik mooi Filippi-boekjes in te vullen. En dan deed hij het... maar wachtje is nog altijd moeilijk. En telefoon. Dat is echt moeilijk. De haat-liefde verhouding met de telefoon. Want ja, die moest het altijd terwijzen, hè. En als ik nou straks thuis kom, dan is het eerste wat ik doe is... Had er een keer bellen? Oh ja, Willem had bellen, want ik goed net vinden. Ik nou een mobiele gewoon. Dan ik hem wel even bellen kennen. Maar dat wordt mij ook wel weer najdroegen straks. Hier is dan maar een mobiele gewoon, dan is dat... Nou, net erom mee, hè. Want doe best hier en mooi dosterwierst. En ik maak me net zo druk. Ik denk, dan komt hij maar een oeren letter.
echt altijd prima. Maar het had dus een prachtig mooie aflevering van Noorderwien opleveren, Alex. Dank u wel. Doe, ik bedankt. En we draaien Answer the Question van Mostly Autumn. En ik ben blij dat het goed met die keer. Dank je wel voor die In de komst. hoop dat er nog eens mensen zijn die denken, oh vrek, al Mostly Autumn, toch wel mooi. Hè? En Remoelia, maar het is altijd mooi, blauwe, fine, vind ik.